maakt niet uit. Ik ging echt zo. Dat is me echt zo. Komt dat op tv? Komt dit op tv? Komt dit op tv? Kom ik nu op tv? Mij ook. We treffen Maaike op de dag van haar jidje. Het is gezellig druk in de wenkeuken in Akrum. Er is wat familie en haar beste vriendin, die komen ik. Ik vond een beetje buitengesloten. Zou ik zeggen koelvloedjes? Dan gaan de meiden naar de kamer van Maaike en bloot de visite achter. Het is ik al hetzelfde. Een week later is er een liedfeestje georganiseerd voor de band uit het dorp. De tarierings binnen volop on the gong. De wenkeuken moet verbouwd worden aan een bioscoop. En dat gaat aan zaak. Het is vaak druk in Huizen van Zuilen, want er binnen in totaal 5 band en had Jeroen werkt aan huis als kok. Maaike vertelde in 2014 dat ze krekt als haar hart ADHD had. Daarvoor kregen ze medicijn, maar die neemt ze net meer. Ja, omdat als ik pillen neem, dan voel ik me heel alleen. En heb ik het gevoel dat iedereen me buitensluit, zeg maar. En word ik heel emotioneel. En nou, dat heb ik liever niet, zeg maar. Want ik wou zeg maar ook opnieuw beginnen op mijn nieuwe school. Dus daarom heb ik geen pillen meer genomen. Dus. Ja, wat is dan precies het verschil? Kun je dat omschrijven? Van wanneer je pillen gebruikt en wanneer niet? Nou, ik heb al heel lang geen pillen meer gebruikt. Maar het verschil, ik kan me wel beter concentreren. Met pillen? Met pillen, ja. En het gaat zeg maar allemaal een beetje makkelijker. En als ik geen pillen heb gehad, dan vlieg ik de hele tijd rond door de klas en zo. En, nou ja, dat merk ik wel. Alleen, ik vind zonder pillen wel fijner. Dus ik ben wel blij dat ik ermee gestopt ben. Ja, waarschijnlijk dus meer jezelf gewoon. Ja, klopt. Want die pillen die veranderen je wel. Want anders ben ik gewoon, zeg maar, als ik die pillen niet neem, gewoon gezellig en zo. Maar als ik die pillen wel heb genomen, dan, ja, ik weet niet. Ik doe gewoon, ja, dan word ik gewoon echt heel rustig. En ik vind dat eigenlijk helemaal niet fijn. Want dan kan ik niet laten zien hoe ik ben. Maar die keuze moesten ze zelf maken, vonden wij. Want zij moet naar school toe, zij moet die dingen regelen. En ik vind het ook veel beter dat zij zelf kan bepalen. Want als zij zegt van ik vind die pillen helemaal niks, ik voel me niet prettig erbij, dan moet je het niet doen. En dan heeft ze ook gelijk dat ze zegt ze moeten mij maar leren kennen zoals ik ben. En dan moet ze ook mee leren omgaan, dat gaat ook niet altijd goed. Maar Nou, ik denk dat is wat ze straks haar hele leven tegenkomt. En ik denk dat dat veel beter is. Ja. Vind ik hoor, dat is mijn mening erover. Ja, maar jij had dat zelf toch ook? Ik wilde de pillen ook niet meer. Het werd van kwaad tot erger, meer pillen, dan noem maar op, het hele rijtje, ik verhalen over vertellen. Nee. In 2014 ziet Maaike op OSG 7 Wolden, maar ze heeft de oorstap maken naar een oorenschool. Naar welke school ben je toegegaan daarna? Naar het Noordwind College in Heerenveen. Ik wou eerst naar een andere school, maar papa en mama zeiden dat deze school heel goed voor mij zou zijn. Het zou een groene school, maar daar heb ik niet echt iets mee. Toen ik vertelde aan mensen dat ik naar deze school ging, had ik heel vaak de vraag gekregen, ja, wil je boerin worden dan? Nee, ik wil gewoon iets met kunst doen en zo. Maar ja, die vraag kreeg ik dus de hele tijd en die school die is heel vrij. En de leraren zijn allemaal heel gezellig. Nou, dat hoor je waarschijnlijk wel van iedereen, dat de leraren heel leuk zijn en zo. Nou, eigenlijk hoor je dat juist niet, maar op deze school is dat heel anders. En op deze school kun je gewoon doen wat je wil en zo. En je wordt ook niet gejudged om, terwijl bijvoorbeeld als je, ik wil niet, als je zeg maar niet
altijd best uitziet, zeg maar. Je hoort erbij. Iedereen kent elkaar, dus het is heel leuk. Gemoedelijk wel. Ja, het is een hele fijne school. Wat super. Ja, Dus je vader en moeder hadden gelijk. ja, eigenlijk wel. Wat? Sorry? Wat zeg je? Ah, Nee, maar het is toch wel hartstikke leuk dat je gewoon naar je zin hebt. ja. I met her in a club down in Old Soho, where you drink champagne and the taste is like Coca-Cola. C-O-L-A. Ga eens terug naar die. Wie's hand hou je vast? Van opa. Hier, dat lachje. Och. Ja, deze dan. Dit vind ik altijd nog wel. Met die. Ja, die heb je echt al 10 keer laten zien. Ja, nee, je zegt er ook niks over. Nee, je vindt hem zelf heel mooi. Maar Nee, ik vind hem... Nee. Het fotoboek komt op tafel van de tijd dat Jeroen zegt je wie je. Dat voor de camera? Ja. Nou, dat ging wel erg... ja, wel ruim. Dat ging... dat flink gedronken. Ja, flink. Verkleed. Ja, heel lelijk. Mijn ouders moesten op een gegeven moment... mensen uit hun bed schoppen, want die wilden wel graag naar bed. Mijn ouders deden alles mee hoor, die kwamen thuis en die vonden alles prima. En het was echt zo erg dat ze inderdaad kinderen uit het bed moesten schoppen. En tegen die leeftijd, dat was wel iets ouder hoor, 17, 18. Dat was wel van de gekke. Kids die opgesloten zaten in de wc of wat dan ook. Maar, ja. En 's ochtends, er bleven ook allemaal slapen in de woonkamer. Dan kwamen mijn ouders naar beneden. En die... Lagen er weer 10 mensen. Ja, lagen 10 mensen. Die gingen zij tussen zitten. Mijn vader een krantje lezen, mijn moeder de brood aan het smeren. Of iedereen brood wilde en wat drinken. Ja. Dus er komt veel bij jullie. Er kon heel veel bij ons. Ja. Heel veel. Nog gefeliciteerd. Dankjewel. Hey Ruud, nu mag jij ook. Gefeliciteerd, Maaike. Dankjewel, jou man. Alsjeblieft. Nou, weet je, het is wel heel dubbel, want ze heeft vanavond een feest. Met En jij haar gaat naar game. Marten. Nou, krijg ik wel even... Hoezo? dan denk ik, ja, nu ik dit zie, denk ik, oh jee, ja. Ik doe Nee, geen, wacht even. Wat ik zelf uitvrat... ik doe geen gekke dingen Ja. op feestjes. Ja, zegt ze doet geen gekke dingen. Dan moet ik ook zeggen dat dat het beste te doen is. Ja, ze is niet zo ruig als wat wij deden. Maaike is creatief en wel echt een opleiding in die richting. Daarna wil ik heel graag naar het CIBAP. Dat is een soort vooropleiding van de kunstacademie, toch? Nou, dat is een opleiding. Die staat op zichzelf. Ja. Je kunt naar de kunstacademie. En dan wil ik weet nog niet precies wat ik daar wil doen, want ik zit echt helemaal vol met dingen die ik heel erg wil doen. Dus dat wordt nog even kiezen. Maar ja. En noem eens wat. Fotografie bijvoorbeeld. Of iets met muziek of zo. Of iets met musicals en podiums. Theater ook. Maar vooral interieurontwerpen lijkt me ook heel gaaf. En nou, eigenlijk van alles wel. Als alles goed gaat, zit Maaike dus in 2018 op het CIBAP in Zwolle. En hoe ziet haar leven er dan uit? Nou, ik denk dat ik niet heel goed afscheid kan nemen, zeg maar, van papa en mama. En het is zeg maar wel, volgens mij wel een grote stap om ineens op jezelf te wonen en je moet alles zelf regelen en zo. Dus dat lijkt me op zich eerst nog wel moeilijk. En 18 vind ik nog best wel jong om op kamers te gaan, dus... Ja, dan zit je nog wel even aan je broertje en je zusjes vast, hè? Ja, Hallo. Nou, als ze nou 18 is, dat is over 2 jaar. Mag ze van jou dan nog wel thuis blijven wonen of moet ze dan maar op haar eigen huisje gaan? nou, ik weet wel wat je antwoord is. Gewoon weg. Dat jullie zo laat zijn, het feest begon 7 uur. Mike is boos. Dit wordt allemaal op tv, hè? Dus je zien hoe slecht jullie als vrienden zijn. Kijk wat ik heb. En Tom dan? Ja, we kunnen eerst wel wat eten en chillen. Tom komt richting 9 uur of zo. Waar is Tom? Oh, Tom moest ook nog komen. Dan kan het feestje beginnen en zorgen we in 2018 hoe het verder gaat met Maaike. Ik denk dat Wilma dan weg wordt gestuurd. Oké, ik lees het even voor. Ik ben Jurriër
Hoi. Waar is die nog voor de door? Ja, die zit dicht. Wil je even voelen? Deze ingreep heet liposculptuur. Ik ben nou wel geen arts, maar... 2 jaar verlien troffen we Berend bij Paak en Beppe in Pijum. Hij ging naar Squallen in Balzert. Mem Antoinette wen het maar stiefheid René in Jobbegeer. Eden is dan nog een Lietse poppen. Berend, dan hap ik hem of even. Je kan het leuk bedenken, maar ik ben net zien voederen. Intussen heeft Eden al heel wat praatjes. En vertel ze maar even, wat stiet er al hier? Net letterlijk. Zwembad? Ja, kijk, ja. Ja, jij mag helpen. Qua, handjes. Goed zo. Ja. Doe het laatste druk nog even, joh. Ik heb hem naar binnen. Nou, hij zit wat zin niet op het idee, hè? Dat is grote broer. Ja, natuurlijk. Met ik, of zoek het net goed, ja, natuurlijk. En hoe neemt hij daar eigenlijk? Beetje. Hij zei beetje. Ben ik maar een peer die dat mij zit, ja? Dan is er een van. Kom, ja. Doe het laatste nog even in dan. Ja, water. Ja, die binnen. Er is ook gezinsuitbreiding, want intussen is er weer een Lietse poppen. Amanda laat er heerlijk tevreden bij in de box. Berend doet een technische opleiding en werkt op sneus bij Johan Hess in Oudewanne. Doet wij Berend in 2014 kennen leren, ziet hij dus in Balzert op Squallen. Hij hield net naar het zin en wie het slachtoffer van pesterijen. We hebben dat in 2014 wel bepraat, maar net uitstuurd, want dat wou hij net. Het wie een vervelende tijd. Dat hebben we ook nog. Ja, Ja, dat scheelt wel. moeten we dan maar eens even naar zien, hè? Ja, misschien. Hey Berend! Ja, Berend! Nou ja, ik ben de liedste, dat is het makkelijkste. Kom, we pakken de liedste, die kan toch niks doen. En is er nog wel maar plezier in Squallen nou? Maar eigenlijk net. Maar we moeten toch naar Squallen als die diploma's was hè. En ik wil mijn diploma eigenlijk wel hebben, want dan kan ik voort. Voel je wel veilig op Squallen eigenlijk? Nee, eigenlijk tijdens techniek niet, nee. Af en toe echt niet. Wat doen ze dan? Nou ja, wat ik zei al, telkens weer pesten. En dan op den duur is het gewoon poef, dan ken ik net meer. Nee, en dan? Wat was ze dan? Nou ja, ik ging naar huis. Want laatst hier ze aan warme skeren. Of mij die spuitbus, of ik zie wat. En dan hebben hun weer zo'n kutopmerking. En dat soort dingen. En wat wilde dan maar die warme skeren? Hoe dienen ze dat? Nou ja, die hebben ze warm maken met een onstekker. En toen moest ik hem even in Jaan. Dus even die skeren trooien. Maar ik pakte hem dus zo beet, omdat ik toch dat die skeren van hem weer. Dus zoek hem weer waarom Jaan. En toen heb ik mijn vingers brand. Nou, dat bent toch echt rot dingen? Ja, nou, ik zou het net betocht hebben, maar...
Kwart na de opnames in 2014 is Berend naar een oorlogsschool gegaan. Hij vindt het nou nog wel vervelend om over te praten. Op de vervolgopleiding op een gediek heeft hij zijn eerste examen gedaan. Intussen zit hij nou op de Friese Poort in Drachten. Dit is niveau 4 en hij heeft het prima naar de zin. Ja. Maar als ik hier naar kijk op de tekening, en dan zie je dus dat die standmelden hier, die pneumatische standmelden. Ja, die staat daar. Oh, die moet daar. helemaal hier staan. Heel goed. Ja, Kijk maar. dat is een tering en ver weg. Zie je? Nou ja, goed, je kunt 2 dingen doen. Je kunt de cilinder hier naartoe brengen en deze daar naartoe brengen. Waar ben je nou in Drachten op school? Wat voor opleiding dorst je? Ik doe niveau 4 middenkader engineering. Middenkader engineering. Ja. En wat leer je Klinkt dan? chic, hè? Zo. Ja. We doen pneumatiek, lassen, draaien, frezen, ja, en standaard, alles. Ja, en dat moest ik graag. Een brede opleiding. Ja, alles hetzelfde. Ga je van de tweede schakelaar van 2 naar 12? En van deze 2 naar die, ja, 12. Berend wil bij Defensie werken bij de vliegtuigen als technicus. Maar dat ken het vanwege medicijn die hij heeft voor zijn astma. Nee, ik ben ook voordat ik me aanmeld. Ja, René die hier bellen, want die wist net zeker of dat wel mocht. Dus die hier... ja, een beetje verkouden. Ja. Maar die hier dus mij zijn kerel bellen van het leger. Nee, dat mocht dus net als medicijngebroeks dus. Ja, let hier en dan, ja. Twee. Dus ben er grote plan. Stiefvader René werkt in Denemarken en is vaak voor langere tijd voort. Daarom zal het gezin verhuizen naar Stokkenmarken in Denemarken. Maar het gezin, tenminste. Nee, ik gezin niet. Waarom net? Ja, Google weet alles. Ja, wat heb ik eigenlijk in Denemarken te zieken? Dat is het eigenlijk. Ik heb er gewoon niks te zieken. Nederland, Friesland, of... Leuke Deense famkes. Nee, dat heb ik nog net zoen, ja, dus het scheelt, hè. Er moet nog een soort gebeuren, zoals het opknappen van deze Opel. Hoe zag Berend de toekomst in 2018? Nou ja, als je weer komen, als ik 18 ben, dan ben ik Griek. Ik een Lamborghini. Dan zie je hier een hele grote helikopter. Nee, maar als ik 18 ben, dan is of ben ik met en René hier nog, of dan is dit huis van mij. Dan zit ik nog op school, mijn aanleiding automatisch zien als ik het goed uitrekenen heb. En dan ga ik daarna beginnen om mijn tweede opleiding op Friese Poort. Ja, en dat is het voor dat hier denk ik wel. Nou, tot 2018.